vind het echt fantastisch dat Dongeradeel erin geslaagd is om voor het eerst hier in het prachtige Dokkum een samenloop voor hoop te organiseren. En het kan niet meer mislukken, want alles is goed georganiseerd. Het weer is top, u bent aanwezig, de stad kan zo meteen plaatsvinden. Dus niets zal dat wat dat betreft nog roet in het eten gooien. Just hold my arms, keep you safe and warm. This bond between us can't be broken. And we'll be here, don't you cry. The world is beating you down. I'm around through every mood. You're my downfall, you're my muse, my worst distraction, my rhythm and blues. I can't stop singing, it's ringing, and I'm there for you. My head's underwater, but I'm breathing fine. You are crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your whole all to me. Give my all to Als het einde komt en ik kan alleen. Ik ga gewoon 24 uur samenloop voor hoop rond. En ja, ik vind dat een leuke prestatie en ik ga dat dus echt dienen, mijn gevoel, voor al die mensen die dus ziek zijn, zeg ze maar. Ja, daar heb ik het verdiend. En speciaal voor mijn vrouw. Daar heb ik het verdiend. Ja, want die vrouw had kanker, hè? Laten we het maar plannen zeggen. Ja, mijn vrouw had kanker en ja, die is ziek. En toen had ik voortzegd van, ik ga 24 uur rennen en dat had ik die aan. Wat doet het met jou als je deze boodschap krijgt? Als partner, als meisje? Ja, nou, heel simpel, dan ga je naar de grond. En dan zit voor je leven op een kop. En het wordt nooit weer normaal, eigenlijk. Dat gevoel, dat gebeurt er gewoon bij mensen die van mijn gevoel dus te jen krijgen dat ze slim ziek zijn. Dus in het geval van mijn vrouw kanker hebben. Ja, en dat is het voor mij ook verhoren gewoon. Ik probeer dus wel gewoon mijn eigen dingen wat te doen. Maar het had wel een hele grote impact op mij en op een band en op
familie en neem maar op. Dus de vergroot een hele protte in je leven als je dat te jaren krijgt. Nou heet dit de samenloop voor hoop. Hoe belangrijk is hoop in zo'n proces? Ja, dat is een hele moeilijke vraag. Ja, hoop dat zou heel mooi wezen, maar ik denk dat het voor mij en voor u dus valse hoop wezen zal. Dus ik denk ook gerne niet hoe praten kan. Snap je? Weet maar weer. Weet maar weer. We zijn nog steeds bezig natuurlijk en misschien is er nog wat te doen, maar het wordt wel heel moeilijk, denk ik. Ik kan wel stellen dat je hem nou eigenlijk momenteel tussen hoop en wanhoop leven. Ja, eigenlijk wel. Daar komt het eigenlijk een beetje op deel, maar ik ben een positief ingesteld persoon en voor mij is er altijd nog hoop, inderdaad. Ja. Echt hoop, ja. Een grote deken van stilheid hangt er nog steeds over kanker. Die deken die is er nog steeds, al zie je ook wel dat die steeds minder wordt. Ik denk als we echt jaren teruggaan, namen mensen het woord kanker niet eens in de mond. Werd er echt nog gesproken over de ziekte K. Nou, inmiddels zijn daar al heel veel stappen in gemaakt. En je ziet eigenlijk wel dat kanker steeds meer bespreekbaar gemaakt wordt. En dat mensen het ook steeds makkelijker vinden om erover te praten. En dat is een groot goed, omdat we merken dat mensen dat juist ook heel erg kan helpen in de verwerking van hun hele ziekteproces. Ja, hoe viel jou nou? Ik ben er stil van. Ik vind het echt geweldig. Ik haal meer stilte momenten van mezelf om samen te zeggen dat ik overweldig wie, maar dit eindbedrag slaat gewoon alles. En de laatste 24 uur, dat is boven mijn verwachting. Ja, en hoe fantastisch bedrag ga je hem opbracht? 41.000, zo'n 125 euro en 31 cent. Maar ik krijg onderwijs, naar je hindering, dat dit dan net het einde is. Want er zijn nog een paar mensen die hebben me onklampt en die zeggen van, waar ga ik nou centen nu maken? Dus er komen nog steeds meer centen bij de komende dagen. Dus echt geweldig. Ik hield het zelfs van een moe net toch dat dit bedrag eruit komen zo. We nog heel stiekem eventjes dromen naar volgend jaar. Zullen we dan weer een samenloop voor hoop in Dongeradeel? Ik doe nog niks te zeggen wat er komt. Daar hebben we het helemaal net doorheen. We zijn zo bezig geweest met deze samenloop voor hoop. Maar ik kan niks uitsluiten dat het ooit weer in Dongeradeel komt. RTV NL